Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma en Wierdaai Partners Vermogensbeheer. Welkom bij een nieuw Cambuurjournaal voor de wedstrijd die de Leeuwarden deze week spelen in FC Eindhoven. Ze moeten het woord van zonder een van de meesten die het heel goed in vorm wie de oranje weken. Giacinio Antonia. Hij rekken blessure bij de machtige sprint die toen de basis stier van de 2-0. Ja, dat is even een paar weekjes eruit. Hij was zo allemachtig snel. Dat had ik net vaak zien. En als het liep krijgen we snel opstellen. De beelden versneld. Hè. En toen moest het op een rem natuurlijk. En daar had hij zich wat lichtelijk verstapt. Dus wat licht aan de binnenkant van de ankel. En dan maar weer naar passen. Dat zijn dingen die gebeuren. Ja, de vertel is correct. 30 kilometer in de uur ziet er op zijn top. Dat is toch net normaal? Nee, dat is net normaal. Dat is wel heel hard. Hè? Maar dat koest ik zien wat hij dan. En Blackson ran gewoon die lijn hij voor. Maar en een fantastische bal trouwens van Robert Muurink. Hè? En hij rent er met zo uit. Ja, dat was heel speciaal om dat te zien. Ragnar Orad Magoen, hij zal de vervanger wezen van Antonia bij Cambuur. De eerste minuut van de wedstrijd in Eindhoven zal er niet barren. Dat is vanwege een statement dat de clubs in de ere- en eerste divisie meidje tegen racisme. Sonny Stevens is keeper van Cambuur en Steve Verlien hier onder contract bij Excelsior. Dat is de club die het verliezen weekend belutsen weer bij dat incident rondom het racisme. Hij had contact gehad met zijn oud-ploeggenoten en veroordeelt wat er bad is. Ik heb alles meegekregen. Ik heb die jongens natuurlijk ook van Excelsior gesproken. Ik heb er vorig jaar gevoetbald. Het is natuurlijk schandalig wat er gebeurt. Ja, heb je nog veel contact met de jongens daar en hoe die dat hebben beleefd? Ja, met enkele jongens. Ja, die hebben natuurlijk die hebben een statement naar buiten gebracht. En iedereen neemt het nu gelukkig over. Dus hopen dat het snel de kop in wordt gedrukt. Na een eerste minuut waarin dus niet die wordt gaat de wedstrijd van start. En Cambuur had het dreig in die beginfase. De Leeuwarden die ook nog Jamie Jacobs missen matten, die het op het laatste moment oorjekkert. Maar het zien een verdieren in het Eindhoven. Dit is de eerste kans van de wedstrijd. Een schot van Isaac Calon dat net heel dicht bij het goal in de buurt komt. FC Eindhoven verdieren het met een heel soort man. En dat is lastig van Cambuur om daar een godsje in te vinden. Aan de andere kant komen de Eindhovenaren er dan ook wel eens rap uit. Zoals hier met Alvin Daniels. Van de voorzet van Delgiet. En bij de tweede peel ook net inglieden worden ken door Reginio Sicilia. Op slag van rest krijgt Doke Smit dan een gele kaart voor deze pittige overtreding. Zoals we die wolf van Smit went binnen. En dat je naar de beelden zorgt, dan hier dit misschien ook wel een orenkleur wezen kennen. Smit mij net mopperje met een gele kaart. In de blessuretijd van de eerste helft krijgt Mees Hoedemakers nog een shitkans. Die wordt onrekken en dus krijgt Cambuur een hoekskop waar via de neert uitkomt. In de tweede helft komt Mitchell Paulussen dan in het veld. En Sjurgier, wat komt Cambuur geweldig uit de kleikamer. Het is Kelvin McIntosh die een minuut na het skoft al de openingstreffer binnenkomt. Een heel wichtig doelpunt voor de Leeuwarders. Die te dus dreigien in die eerste helft. Dan hebben we even een maaivalleke neder, een gelokje. En dat is misschien wel deze goal van McIntosh. Daarmee is in ieder geval een groot pad van het verzet van de Eindhovenaren Brutsen, zal ik het. Want Cambuur komt er volle vaker uit als in de eerste helft. Hier is het Calon met de voorzet. En Robert Muren die er in de 51ste minuut 2-0 van maakt. Ze stelt Cambuur in de eerste 6 minuten van de tweede helft waarder op zaken. En is er in principe niet onderhand, want stiert het met 2-0 voor. Het is de tredje goal van Muren, deze competitie. En de voorzet is van de man in vorm, Isaac Calon. FC Eindhoven moet dan nog meer risico nemen om nog een resultaat te behalen. En dat betekent dat er meer ruimte komt voor Cambuur. Zoals hier bij Robin Moulin die het hele veld oerstekken kan. Echt nog ruimte krijgt om uit te halen. En dat scheelt verrekt te weinig. Ja? Dat schot dat maar correct jonken gaat van de Franse middenvelder. Dan kan Cambuur uitrennen, kan Cambuur on het doelsaldo werkje altijd het goed uitspelen van Cels. Hier komt weer een onval van de Leeuwarders met de diepe bal op Isaac Calon. Die is vlug, die is rap, die komt maar de voorzet bij Muren. En die wordt dan correct blokt door Bart Biemans, verdediger van Eindhoven. Maar daar heeft Muren dichtbij zijn tweede doelpunt van dit seizoen.
Wat een verschil met de eerste helte in die tweede helte. Hier is het op en nij Cambuur in de onval met Moulin. Die Stanley Akkoy vindt. Hij is de vervanger van Jamie Jacobs de Bokkel bij Mitchell Paulussen. En oh, wat een heerlijk doelpunt is dit. Van de invaller. De man die het in het skoft, in het veld kwam. En zijn invalbeurt bekroond met een doelpunt. En wat voor doelpunt. Want hij krult hem echt heerlijk de vierde hoek in. Hij zet de stand op 3-0 en dat betekent dat die 3 punten van Cambuur vol binnen. Want dit jouw de Ljouters echt net meer uit handen. Nee, de kind zelfs toch weer on meer doelpunten. Want dat is iets wat Cambuur voor zelfs ook wel goed uitkomen kan in die strijd om de boppers te plakken. Dit is Robert Muren met het schot. Dat wordt pakt door Ruud Swinkels, de keeper van Eindhoven. Cambuur gaat voor het eerst sinds 2006 winnen bij FC Eindhoven. Dat is wis en dat is een knappe prestatie van de ploeg van trainer Henk de Jong. Komt Eindhoven dan nog dicht bij een doelpunt? Nou nee, want dit is een inzet die het zonder moeite pakt door Sonny Stevens, keeper van Cambuur. De Ljouters blijven voor de 13e keer op Riegen zonder verlies in een competitiewedstrijd. Dat is een Riegen die het oegrieselijk knap is. Het wordt geen 4-0. Alhoewel Cambuur er nog wel dichtbij is in die slotfase. Via deze Isaac Calon die het om de boetenkant gaat, maar je voorzet komt. Alleen die keer nog pakt worden. Het budget dat het bij 3-0 blijft. En dat Cambuur dus een oerwinning behelpt in het Jan Lauwe Stadion. Een unieke oerwinning voor het eerst sinds 13 jaar. Tegenstander zak in, dus Marcel maar voetballing in. Iedereen die voetbal had, die weet het wel. En dan gaat een tegenstander op een 16 meter zijn, op dubbele 16 meter. Ja, dat is gewoon hartstikke lastig. Maar op een gegeven moment komt er wel. Als ze maar langer naar spelen bloed. En weer in de andere kant, jipgang. Ja, dan komt er wel. En dat probeer ik te vertellen in de rust. Hè. Dat verstaan erbij. Geen rode gielen, domme gielen of domme rode kaarten pakken. Want dat maken we net hebben. En dan komt die goal. Nou ja, die kwam ik mooi. Ik heb hem nog niet teruggezien, dus ik denk dat het een hele mooie goal was. En ja, het moment dat ik hem raak, weet ik eigenlijk al van ja, deze zal wel eens de bovenhoek in kunnen vliegen. Maar ja, volgens mij zat hij er aardig in. Ja, je deed het ook bewust, denk ik, hè? Die bal de bovenhoek in krullen. Ja, ik kwam goed aanrollen en ja, vanaf die kant is het gewoon lekker om de lange hoek te zoeken. Dus het was wel echt een bewuste. Ja. Mitchell Paulus een wereldgoal. Ja, prachtig. Dat is een fantastisch mandje. Gun hem van harte. Van de week even een keertje vaker bij de trainer het kantoor inlopen om even die goal nog te laten zien. Ja, even met mijn telefoontje met YouTube even langs gaan. Ja. 36 punten, bovenaan nog altijd. Waar gaat dit eindigen? Dat weet je niet, hè? Maar we zijn op de goede weg. We moeten dit volhouden. En ja, als we zo voetballen als vandaag, dan de tweede helft dan vooral. Dan hoeven we voor heel weinig teams bang te zijn. En dat zeggen we waarom op de ranglist. Cambuur stiert nog altijd boppen on in de eerste divisie. Met 36 punten uit 16 wedstrijden. De concurrentie, nummer 2 en nummer 3, de Graafschap en Jong Ajax, komen manje nog in actie en hebben dus 1 wedstrijd minder spelen als de Ljouters. Onderin zit FC Dordrecht nog altijd onderaan met 8 punten uit 16 wedstrijden. Voor het eerst sinds 2006 wint Cambuur in het Jan Lauwe Stadion in Eindhoven. De Ljouters beginnen met een goed gevoel het weekend in. En dat doen wij dus ook. Na je weekend binnen we de weg met een nieuw Cambuurjournaal. Dan speelt het Cambuur op Vreetentje Jong AZ. En is het dus op Sneun een nieuw Cambuurjournaal. Want dan... Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda en Partners Vermogensbeheer.